Dan brengt de tijd op 20 minuten van zon. Waar gaan we in deze aflevering van Vierlab Café weer twee columnisten aanlutsen. Vliegen dier, dat ga je net eens burken, maar dat kan ik nou wel vertellen, want het is een hier verlien. Toen stier hij achter die microfoon, werd hij nou weg ziet. En toen dacht hij, shit, ik ben mijn papiertje vergeten. Toen had hij zijn column haast u te holle verteld. Die mensen die het murken had, iedereen zei, prachtige column. Nou, we zijn nou niet zonder papierkin, dan moet het mijn papier een topper wezen. We nodigen hem weer uit. Hier is Gerard Bos van het Fries Dagblad. December, wat is het mooi. Betieren prachtig waar. Vakantie, zijn ogen dan is een vrije dag. Het jouwt dus de kans om wat te ondernemen. Even lekker eruit. Met de kop in de wind op het fietsje van mooi tochtje. Of met de kop leeg in een auto op een motor van mooi ritje. Of in de trein. Voortdreemend bij het zien van mooie landschappen. Waar toch je de zorgen van Joeterdij voor even vier te kennen. Ik die het verleden weken, van de kranten, eruit, even op paard. Meestentijds op een motor, maar nu net. Nee, ik zie het in die trein. Je kennen immers overal heenreisje. Sportevenementen, muziekfestivals, het pretpark, dolfinarium, dierentuin, snitswieken. Neem het maar op. Maar goed, mijn reis in die trein. Mijn kei op de achtergrond en blauwe loften aan de horizon. Die ga je er zo heen. Mijn reis, beste mensen, die ga je naar Madurodam. Toen ik uit de trein stapte op het station, moest ik eerst nog wel een stukje rennen. En toen dacht ik al bij mezelf, ik ben benieuwd wat ik daar eens onttreffen zal. Nou, ik zal het je vertellen, het weer geweldig. Alles, haast alles, weer namelijk mini. Ik zeg Biggelix, een kanaal. Heel smel, volle minder breedte zoals. Ik zeg een bootje. Heel iets. Mijn Duitse vlag, die wie dan wel welke groot is normaal. Hamburgers, die wie in de rek. En die wie en ik lieke groot is normaal. En dat is maar goed ik, want ik in Madurodam, met de inwendige mens, in mijn zeven, verzwargen worden. Ik zeg vervolgens nog eens even wat om je heen. En wat zeg ik? Een heel soort Lietse mensjes. Mini-mensjes, zo je ze kennen. Maar ik grote mensen, de beziekers, die het op harde beurt, vol enthousiasme, al die Lietse mensjes zitten te bestaan. Hier en daar dikwijls een en soms een oeh. Die Lietse mensjes wieren namelijk de hoofdrolspelers in het prachtige mini-decor wat teruggaan kan onder die naam Madurodam. Beste mensen, wat het nog net terug hier, ik wie vanzelfs net in het echte Madurodam. Tenminste, net die in Den Haag. Waar ik wie in Drielt. Want het Fries kampioenschap Vierlab van jeugd wie de verleden weken. Maar echt een Duitse taskover en de hamburgers, dat klopte. Maar ik, mijn grote meisken in de vorm van heiten en memmen, pakers en beppers. Maar vooral die mini-mensjes, die van mini-skanskes hoe mini-wetter liepen. Richting een mini-zandbed om daarin een mini-afstand te zetten. Die het voor harden dan juist weer maximaal geweldig weer. Want op de prachtige jeugd Vierlab accommodatie, dat is een mooi scrabblewoord, ik zou dat onthouden, zeg ik dus, verleden weken in een Madurodam-eftige setting, de toppers van het Vierlab, van de toekomst van het Vierlab, aan het werk, die van 8 tot mei 12 uur. Het weer schitterend om te zien. Het is iets om grutsk op te wijzen als sport. Het is iets unieks en iets wat Elsen in goed passen maakt. Orden, clubs, Vierlabboen en politiek. Want je weet wat ze zeggen, de jeugd had de toekomst, juist. En doe ik dus letter op waarom we in de treinenhoes, wie de zatwanden, eens maar één conclusie mogelijk. Het FK Vierlab van jeugd is liek als het echte Madurodam. Een soort liefst wordt, maar een grote wilde. Dankjewel, Gerard Bos, de verslaghouder van het Fries Dagblad. Zit morgen ook weer rondom de kansen hier in Weesum om verslag te doen van zijn kranten. Hij